Het is nou nog rustig bij de bakkerij in Jesterwoude. De verwachting is dat na deze score gauw oorswezen zal. De bestellingen zijn naar binnen. Maar is het dreig om zo'n kwaliteitsbaltje te matchen? Het is wel een heel verhaal natuurlijk. Je hebt goede condities en je kan dan met bloem spelen, met water spelen, gist en rosine en temperatuur en noem maar op. En hoe vaker je doet, je leert overal van. En elke is een beetje helpt. Hè? En ik ga een cursus volgen in Wageningen, in het Nederlandse bakkerijcentrum. En daar wie Ivo ook. Nou ja, en dan praat je ook wel met elkaar. En Ivo is van bakkerij Vliegende Hond in Wolvergeer, plak zo'n 50. Echte bakker De Korenaar in Rusterveen krijgt een zo'n heel en stiert op het 28e plak. Dan naar Snits, want dat plak is de Waljekoek bakhaardstad van Nederland. Miljoen bakken ze hier bij Venema. Wij bakken voor 4 retailers in Nederland. Waaronder hier in Friesland bekend zit natuurlijk Pai Supermarkten. Dan moet je gewoon een goede grondstoffen hebben. Dan moet je een goed recept hebben. Dan moet je een goede machine hebben. Dus al die factoren die zijn gewoon heel belangrijk.